De Rode Loper ging uit in Heerlen voor de première van Phasmo, een horrorfilm van Zuid-Limburgse bodem. De film is het debuut van de jonge regisseur Mart Notemans en werd gemaakt in samenwerking met 709 Films. Mart is bij ons komen stage lopen en eigenlijk als stageproject hadden we zoiets van hey, wat wil je eigenlijk doen? Wil je een muziekvideo maken? Wil je een bepaalde commercial maken of zo? En hij zei, ik wil een korte film maken. En dus wij hadden zoiets van, laten we dat lekker gaan doen. Dus hij heeft geholpen met het script, productie opzetten, maar ook regiedingetjes, locatie onderzoeken, dat soort dingen. En voordat je weet sta je hier op de première. Met heel veel trots voor onze oudste zeer. Ja. In onze missie hebben we eigenlijk 3 doelen. Eentje is ervoor zorgen dat het filmklimaat in Limburg ook weer wat mooier, wat groter wordt. Hè. We merken dat heel veel talent, dat hier bijvoorbeeld naar school gaat of hier opgroeit, naar de Randstad vertrekt. En dat snap ik ook, want daar zit de actie. Maar wij hebben zoiets van, we willen een steentje bijdragen om de filmwereld hier in Limburg ook wat groter en wat mooier te maken. Dat is nummer 1. Nummer 2 is om films te maken, verhalen uit Heerlen te vertellen ook. En als derde maken we ook videoproducties voor de leukste ondernemers van Heerlen. Wat begon als idee op papier groeide uit tot een volwaardige filmproductie. Inmiddels is het avond, de lichten zijn gedimd en de zaal stroomt vol. Een spannend moment voor de jonge regisseur die zijn debuutfilm voor het eerst aan het publiek toont. Ja, de avond fantastisch, echt geweldig. Ik heb zo lang eigenlijk naar dit moment gewerkt, bijna 2 jaar lang naar dit project gezeten. En met deze mensen zeg maar, het mogen bekijken vandaag. Zoveel mensen zijn gekomen om het project en mij en iedereen erin te kunnen steunen. Ik vind het echt prachtig dat er zoveel mensen gekomen zijn. Ik wil films maken met pit erin. Dus ik vind dramafilms wat gemaakt worden in Nederland vind ik heel mooi, maar het mist voor mij vaak een beetje de pit, het mist een beetje de actie, de thriller en soms ook de horror. Dus kwam de kans om mijn eerste professionele kortfilm te maken en ik dacht ik ga er gelijk alles op alles zetten, ik ga er gelijk mijn eigen van maken. Ik ga gelijk een horror creëren, een found footage horror en dat is zeker goed gelukt, want aan de mensen te horen vonden ze het heel spannend. Ik heb met superveel getalenteerde mensen samengewerkt tijdens dit project. Ik heb met 709 samengewerkt, met Boudewijn Lemmens, Michael Kronbach, maar ook heel veel cast- en crewleden. Echt toppers. Heel blij gewoon, heel trots op iedereen wat ze hebben kunnen neerzetten. En iedereen was gewoon gemotiveerd, iedereen zette alles op alles om zeg maar, het eindresultaat in beeld te krijgen, het beste eindresultaat in beeld te krijgen. En, ik ben echt trots, tevreden op iedereen die gewerkt heeft in de film. Ik wil echt iedereen die meegeholpen heeft echt bedanken gewoon voor alles. Maar echt voor alles. Oh, heel fijn. Ja. Mart, zoals je ook wel hoorde met de interviews, hij streeft heel erg naar perfectie. Dus hij neemt niet genoegen met zomaar een take en hij gaat door totdat hij de beste take heeft. Dus dat is gewoon dat je samen dat kan creëren. Ja, wel even spannend. En normaal gesproken, als ik in een rol kruip, dan ga ik toch op zoek naar wat herken ik in dat karakter. En nu bij het tweede deel van Luna moest ik toch op zoek gaan naar wat maakt Luna nu nog menselijk. En dat was toch de emotie, dat haat en de pijn die eronder zat. En dat heb ik tot het extreem getrokken. En dan krijg je dat, wat ik neer heb gezet, ja. Ik wil eigenlijk wel wat kwijt, want deze film is een voorbeeld geweest dat gewoon alles mogelijk is. Dat je niet bang moet zijn om met je ideeën en creaties naar buiten te gaan. Dus ik wil eigenlijk aan iedereen die dit kijkt gewoon meedenken van wees niet bang. Maakt niet uit wat het is, een film, een boek, een dans, een muzieknummer, het maakt niet uit. Ga maken, ga creëren, wees jezelf en wees niet bang om jezelf op de wereld te zetten.